Goedenavond, van harte welkom allemaal. De mensen hier in het café en alle kijkers thuis bij de Alzheimer Caféavond van de maand juli. Vanavond hebben we weer een heel bijzonder thema. Een thema waarvan ik zelf eigenlijk helemaal niet zo goed op de hoogte was, terwijl ik me toch best al wel verdiept heb in het hele reilen en zeilen rondom dementie in Venray. Zoals we allemaal denk ik wel graag willen, is dat mensen met dementie zo lang mogelijk thuis kunnen blijven wonen. En als dat niet meer lukt, dan wordt er een mooie plek gezocht in een woonzorglocatie, voor zover dat mogelijk is. Maar in die tussentijd, dus bij het nog thuis wonen, zijn er best wel veel dingen nog mogelijk die mensen met dementie en hun naasten kunnen ondersteunen. Daar hebben we al diverse keren aandacht aan besteed. En toch is er nog iets waarvan ik in ieder geval het bestaan niet wist. En vanavond gaan we daar meer over horen. Mijn naam is Nicole Wijnhoven en ik ga jullie voorstellen aan onze gasten. Goedenavond, van harte welkom. Suzanne en Linda. Nou ben ik eigenlijk ook al meteen een beetje klaar, want jullie hebben het heel erg goed voorbereid voor vanavond. En ik mag meteen gaan zitten. Jullie gaan jullie dadelijk zelf even voorstellen aan de mensen. Dus ik zou zeggen, heel veel succes en ik kom dadelijk bij jullie terug. Dankjewel. Dankjewel. Hallo allemaal, welkom bij onze presentatie die we vandaag geven over dagelijks leven dichtbij. We werken vanavond met een PowerPoint, dus die hebben we netjes voorbereid, zoals Nicole al zei. We gaan onszelf even voorstellen. Suzanne? Ja, ik ben Suzanne Jeuken. Ik ben locatiemanager van het Rooihuis hier bij Dagelijks Leven in Venray. We hebben hier 3 huizen in Venray en ik ben dan van het Rooihuis locatiemanager. En ik werk inmiddels al bijna 7 jaar bij Dagelijks Leven. En vanavond hoop ik samen met Linda jullie wat meer te vertellen over Dagelijks Leven dichtbij. Ik ben Linde de Klein-Hoebe. Ik was locatiemanager van het Antoniushuis in Venray ook. Sinds 4 maanden ben ik locatiecoach geworden in de regio Zuid. Dus ga ik langs meerdere huizen van dagelijks leven, maar wel nog steeds heel betrokken bij Venray. En dat is de reden dat we vandaag ook samen deze presentatie geven. Dagelijks leven in Venray. Suzanne benoemde het net al. In Venray hebben we 3 huizen. Op het Van Gogh-terrein, het Trinushuis en het Rooihuis. Die liggen achter de groenteboer. En het Antoniushuis ligt aan de andere kant, de Oostsingel. Onze huizen lijken allemaal heel erg op elkaar, dezelfde stijl. Herkennen jullie vast? Oh, ga ik weer kijken. We willen heel even een filmpje laten zien ter introductie. Dit is mevrouw Blokland en dit is meneer Dam. Ook mevrouw Groenschot woont in een huis van dagelijks leven. Alle 3 lijden ze aan de ziekte dementie. Maar dat betekent niet dat zij de ziekte zijn. Het betekent ook niet dat zij niets meer kunnen, willen of wensen. Om de beste dementiezorg te kunnen bieden is het van belang dat wij hen echt kennen, echt zien, echt horen en echt laten. Ga je dan een rondje met mij wandelen om het huis? Nee? Doordat wij meneer Dam goed kennen, weten we dat we hem niet blij maken met activiteiten als samen tuinieren of een spel spelen. Waar de oud-postbode wel helemaal van opleeft, post sorteren en zijn oude route fietsen. Samen met verwanten zorgt het team ervoor dat dit nu elke dag kan. Hey, ik zie ineens staan Tramstraat 81. Hey. Tramstraat? Verduld, woonde jij niet in dat huis, Jan? Ja, hier links. Ja, daar hè? Ja, hier. Oh, dat staat ook nog. Ja, ik zie het. De glets. We zien dat mevrouw Blokland heel zelfstandig is. Ze doet het liefst zelf haar boodschappen, ruimt af, zet koffie en helpt in huis waar ze kan. 1, 2. We luisteren goed naar haar wensen, horen waar behoeften liggen en zorgen ervoor dat we haar niet te veel werk uit handen nemen. Maar we hebben ook oog voor de momenten waarop ze juist wel hulp nodig heeft. Dus als je wat van me wil weten, dan moet je ook eens even luisteren. En mevrouw Groenschot? Zij blijft het liefst in haar eigen studio om te puzzelen of te tekenen. Haar laten we zoveel mogelijk gewoon met rust. Alleen in haar studio, waar zij zich op haar prettigst voelt. Je kijkt geen pet. Ken mij. Zie mij. Hoor mij. Laat mij. Elke dag bij dagelijks leven.
Dit is een filmpje wat heel duidelijk onze visie laat zien. Wat we heel belangrijk vinden binnen dagelijks leven. Zie mij, ken mij, hoor mij en laat mij. Dus mensen houden zelf, als je bij ons komt wonen in een van onze woonzorglocaties, houden zelf de regie. Wat verder heel belangrijk is om nog te benoemen, als je zou kunnen wonen bij dagelijks leven, is dat het betaalbare zorg is voor iedereen. Dus in principe kan iedereen bij ons wonen. Uiteindelijk zijn we sinds een jaar ongeveer, denk ik, anderhalf jaar geleden, zijn we gestart met het dagelijks leven dichtbij. In eerste instantie zijn we begonnen met een pilot en dat is nu verder uitgerold. En de doelstelling van dagelijks leven dichtbij is dat je langer zelfstandig thuis kunt wonen. Dus dat je niet al meteen, als het niet meer gaat, bij ons wordt opgenomen, bij ons komt wonen, maar dat wij nog langer vanuit kunnen faciliteren naar thuis toe. Wat verder heel belangrijk is, dat je ook bekend raakt en vertrouwd raakt met dagelijks leven, zodat je langzaam kunt gaan wennen aan het wonen bij ons. We bieden passende activiteiten aan in de eigen buurt. Dat is iets wat we heel belangrijk vinden. Hè? Dus wat we doen is, we fietsen rond en we gaan naar mensen thuis toe. Dat is ongeveer tot 10 minuten van onze locaties af. En daar kijken we, wat heeft iemand nodig? Is dat iemand die thuis komt van de dagbesteding, die we kunnen opvangen, waar we nog een boodschapje mee kunnen doen? Of is dat iemand die graag zelf nog wil koken? Dan besteden we daar aandacht aan. Dus we kijken echt wat iemand thuis nodig heeft. En wat we verder heel belangrijk vinden om aan te bieden is ontlasten en informeren van de mantelzorger. Want voor de mantelzorgers is het heel erg veel. Maar soms hebben ze ook advies nodig. Dus daarvoor zijn wij ook. Dus we kunnen met de mantelzorgers in gesprek om te kijken hoe we op een manier kunnen ondersteunen. Wie kan deelnemen aan dagelijks leven dichtbij? De deelnemer heeft wel de diagnose dementie nodig. Dus die moet vastgesteld zijn. Er hoeft nog geen WLZ-indicatie te zijn. Dat is wel nodig wanneer je komt wonen, maar dus nog niet wanneer je deel wilt nemen aan dagelijks leven dichtbij. De deelnemer hoeft nog niet ingeschreven te staan bij ons op de wachtlijst. Dus je kunt al deelnemen voordat je ingeschreven staat, om zo ook te kijken, past dit bij mij? En wat we verder voor afspraak hebben gemaakt is dat de buurtbewoner op maximaal 10 minuten vanaf onze locaties moet wonen. Dus dat geldt voor heel Venray en de omliggende kerkdorpen. Ja, nou, als we elektrisch fietsen, dan halen we dat net vooraan in Oerlo, zeggen we dan. Ja. Nee, we proberen wel echt te kijken wat kan wel. Ja. Maar niet al onze medewerkers die dat doen hebben een auto. Dus wij hebben fietsen beschikbaar gesteld. En dat is de reden dat we een beetje die 10 minuten hebben aangehouden. Ja, Linda noemde het net al een beetje. Hè. We hebben 3 mogelijkheden voor dagelijks leven dichtbij. Bij u thuis, zoals we dat dan noemen. Bij ons thuis. En daarnaast willen we ook heel graag kennis en informatie delen. Bij u thuis. De zorg die wij leveren is echt gericht op welzijn. Dus dat betekent, we leveren geen thuiszorg of geen poetszorg. Maar we willen echt er zijn voor de bewoner voor het stukje welzijn. Dan kunt u bijvoorbeeld denken aan samen een boodschap doen. Of samen een bezoek brengen aan bijvoorbeeld, als het hoorapparaat niet meer werkt, even samen naar het dorp. Samen koken, een wandeling maken, samen fietsen. We gaan echt met de deelnemer in gesprek om te kijken van waar liggen de behoeftes. Het kan bijvoorbeeld ook zijn op het moment dat er iemand thuis komt van de dagopvang, dat er nog geholpen moet worden met een maaltijd bijvoorbeeld. Dus we gaan echt samen kijken van waar ligt de behoefte en wat vindt diegene leuk om samen te gaan doen. Ik heb hier langs ook 2 plaatjes neergezet van een dame die 1 keer in de week door onze medewerkers bezocht wordt. En waar er inderdaad met behulp van hulp van koken en soms ook eens een keer een uitje gedaan wordt. Dan hebben we bij ons thuis. Bij ons thuis is dus in dit geval in het Rooihuis. Samen kijken we dan van waar liggen de behoeftes. En dan is het mogelijk om bij ons bijvoorbeeld een activiteit te komen doen. Wat is dat dan, een activiteit doen? Bijvoorbeeld dat de deelnemer 's morgens rond 10:30 komt. Is er eerst de gelegenheid om samen een kopje koffie of een kopje thee te drinken. Meestal starten bij ons de activiteiten in de ochtend rond 11 uur. En dan kan de deelnemer meedoen met de activiteiten.
Rond 12:30 eten wij altijd, dus er is ook de mogelijkheid om mee te eten. En dan na de maaltijd dan, kan diegene weer opgehaald worden en gaat hij weer naar huis. En ook hierbij willen we heel erg kijken naar de mogelijkheden. Dus ik heb bijvoorbeeld ook een keer een cliënt gehad en die had heel graag, die vond de avonden heel lang. En toen hebben we ook afgesproken dat ze 1 keer in de week op een avond bij ons kwam, om dat toch op een andere manier in te gaan vullen. Het kan ook bijvoorbeeld alleen het maaltijden zijn. We hebben daarnaast ook nog de mogelijkheid voor logeren. Die heb ik hier niet in opgenomen, omdat wij eigenlijk in Venray die logeermogelijkheid niet hebben, omdat onze locaties altijd vol zijn. In andere delen van het land is die mogelijkheid er wel. En dan nog wel iets belangrijk is om te noemen, is dat we geen vervoer hebben. Dus bij een dagbesteding, daar is de cliënt gewend dat hij 's morgens opgehaald wordt en 's avonds weer thuisgebracht wordt. Dat is bij ons niet zo. Er zit geen vervoer bij, maar in de praktijk zien wij eigenlijk dat dat ook heel goed opgelost kan worden met andere mogelijkheden, zoals bijvoorbeeld de buurtbus, de wensbus, vervoer door familie. Eigenlijk loopt dat wel heel goed. En dan hebben we nog de mogelijkheid van kennis en informatie. Ik zeg altijd, dementie heb je nooit alleen, hè, dat heb je samen. Dus dat betekent ook best wel wat voor de mantelzorgers. En gelukkig zijn er heel veel mogelijkheden om voor de mantelzorger om ondersteund te worden, hè, zoals bijvoorbeeld trajectbegeleiders. Maar wij hebben medewerkers die zijn bij ons speciaal opgeleid met wat meer kennis over dementie. En vaak is het dan toch fijn voor bijvoorbeeld een partner of bijvoorbeeld voor de kinderen om toch nog eens een keer met iemand anders in gesprek te gaan en om eens te kijken van hoe kunnen we hier nou thuis het beste mee omgaan. Want soms zorgt het toch wel voor moeilijke en lastige vragen. Dan even praktische informatie, ook niet onbelangrijk. Wat zijn de kosten? Op dit moment zijn er voor de locaties in Venray zijn er nog geen kosten aan verbonden. Dat komt omdat wij sowieso ook subsidies hiervoor hebben ontvangen om dit project te kunnen draaien. En er zijn wel al andere locaties van dagelijks leven elders in het land die wel al afspraken hebben met het zorgkantoor. Dus wij zijn heel blij dat we, ondanks dat er geen kosten aan verbonden zitten, dat het project gewoon door kan gaan. Mogelijk kennen jullie het al, elkaar en zorgt. Wij werken met een rapportagesysteem waarbij het ook altijd mogelijk is door de familie om mee te kunnen lezen. Het deelnemen. Mocht er iemand interesse hebben om deel te nemen, dan kan die altijd met ons contact opnemen. Wat wij dan doen is dat we eerst gaan kennismaken. Dus dat we samen kijken van, wat is de vraag? Wij adviseren vaak om eerst te starten met dagelijks leven bij u thuis. Zodat het groene shirtje wat onze medewerkers dragen, dat die bij u thuis komt. En dat het al de eerste stap is in het langer thuis wonen. En ook het wennen aan het contact met dagelijks leven. Daarna dan kunnen we kijken of we dat eventueel ook kunnen uitbreiden naar bij ons thuis. En dit bijvoorbeeld te combineren met 1 keer in de week een bezoekje bij ons voor activiteiten. En we doen dan ook altijd nog even een korte intake, want we vinden het natuurlijk belangrijk om die bewoner ook echt te leren kennen. Of die cliënt echt te leren kennen. Om te kijken van waar liggen de interesses en welke medewerker is ook passend om daar naartoe te gaan. Ik heb ook nog even mijn contactgegevens opgeschreven. Dus mocht er iemand zijn die interesse heeft, er liggen sowieso ook foldertjes achter in de zaal. Linda en ik zijn hier natuurlijk, dus jullie kunnen straks ook gerust de vragen stellen. Maar jullie kunnen altijd bellen of mailen voor meer informatie. Nou, dank jullie wel. Ik heb wel wat vragen. Heel goed.
Jullie gaven aan, het is een pilot, die is verder uitgerold. Ik begrijp dat er een beginstuk is geweest en dat het eigenlijk een succes is en dat ze dat dan verder uit gaan rollen. Tot wanneer loopt die pilot? En die pilot is inmiddels afgesloten. En inmiddels is het een vast stukje onderdeel van zorg. Hè. Voor ons was het natuurlijk nieuw, hè, want wij deden in eerste instantie alleen maar bewoners die bij ons komen wonen en waar wij de zorg mee bieden. Maar dat stukje wat we er nu extra bij doen, dat blijft ook gewoon zo. Oké. Ja, dus daar zijn we ook heel blij mee. Zeker. Is alleen dan even de vraag, begrijp ik, tot hoe lang dat kosteloos kan? Ja, dat snap ik. Ja, totdat er in elk geval afspraken zijn met ons zorgkantoor. Ja. Nou hoorde ik een paar keer, en ik weet niet of dat bewust was of onbewust, iemand kan 1 keer in de week samen koken bijvoorbeeld, of 1 keer in de week bij ons langskomen. Is dat een ding, 1 keer in de week? Of kan het ook vaker? Nee, het kan ook vaker. Oké. Ja, we gaan samen in gesprek om te kijken wat nodig is. Het kan niet alle dagen van de week. Nee, dat snap kan ik. zeker niet, maar we kijken wel wat kan wel. Tot ongeveer een maximum van 3 keer per week. Ja. Ongeveer. Ja. Als iemand bijna toe is aan opname en de zorg of de nood heel hoog is, dan denken we altijd mee. Maar dat is wel een beetje wat we max bieden. Ja, Ja. dan zou het kunnen dat het ook wat geïntensiveerd wordt, zodat de Ja. overgang wat makkelijker wordt. Ja. Snap ik. Ja. Hey, en nou ben ik de vraag al. Hij komt voorbij en hij is weg. Ja. Jullie sluiten aan bij de interesses van degene met dementie, begreep ik. Dat gaat gewoon in gesprek? Of gaan jullie ook vragen van wat vond je in het verleden bijvoorbeeld leuk? Of wat was uw beroep, zag ik net al, een postbode. Hoe gaat dat in zijn werk? Ja, nou, wij vinden inderdaad belangrijk om tijdens de intake en de kennismaking om een bewoner te leren kennen. En soms inderdaad vindt iemand het heel erg leuk om te knutselen. Maar dingen veranderen ook hè, als mensen ouder worden en ook door de dementie. Dus het kunnen ook dingen zijn die ze vroeger leuk vonden. Nou, we hebben bijvoorbeeld op al onze locaties ook een duofiets. Dus als iemand het leuk vindt om nog om te fietsen, dan is er ook een mogelijkheid dat we die bewoner ophalen en een stukje gaan fietsen bijvoorbeeld. Ja. Dus we hebben daar ook de familie natuurlijk bij nodig. Want die kennen iemand denk ik als... Ja, niemand kent hun zo goed als hun. En samen kunnen we dan kijken hoe we de dag het beste in kunnen vullen. Ja. Mijn vraag komt weer teruggevlogen. Ja, heel goed. Zijn er nou vaste medewerkers die dat doen? Of zijn dat eigenlijk alle medewerkers? Is dan... Het doel van mijn vraag is eigenlijk, ziet iemand dan ook een beetje steeds dezelfde gezichten, voor zover dat kan? Ja, dat vinden we heel belangrijk. Hè? Ja. Dat Ja. dezelfde gezichten gezien worden. Dus wij kijken ook, wat is het aanbod? Hè? Hoeveel mensen hebben we nodig om de mensen thuis te kunnen bedienen? Met die medewerkers gaan we in gesprek, maar we willen zeker vaste gezichten. Ja, dus dat is wel fijn. Ja. Voor, Ja. Oké. Wat was nou... ik weet niet of jullie dat zelf ook weten, maar daar was ik wel benieuwd naar. Hoe is het eigenlijk, dit project, ontstaan? Want het lijkt een soort van gat te vullen tussen thuis en ergens anders wonen. Wat is... Nou, doe maar 1 vraag tegelijk. Ja, eigenlijk zijn er meerdere redenen waarom het project ontstaan is. Eén is natuurlijk omdat iedereen het liefst zo lang mogelijk thuis wil wonen. Maar mensen willen dat niet alleen, maar de regering vraagt het ook van ons. Hè? Dus dat vraagt ook een andere manier ook van zorg geven. Daarnaast merkten wij ook dat het bijvoorbeeld... aanmelden is al best wel een stap voor mensen. Maar komen wonen is nog een grotere stap. Ja. En om die stap wat kleiner te maken, en dat hebben we ook echt wel gezien in de praktijk, helpt dit project gewoon heel erg goed. Ja. Dus eigenlijk zijn er wel meerdere redenen geweest om het project te starten. Ja. Is het dan ook een beetje een doel, zeg maar, of een richting om mensen richting een van die huizen van dagelijks leven te bewegen? Zonder dat ik dat onaardig bedoel. Ja. Maar... Nee, zeker niet. Nee. Uiteindelijk hoop je natuurlijk dat iemand gewoon thuis kan blijven. Ja. Nou, en dan denk ik dat dit een heel fijn hulpmiddel daarbij is. En als iemand uiteindelijk zegt van... nou, mijn keuze gaat toch liever uit naar een andere zorginstelling... dan is die mogelijkheid er ook. Ja, ik kan me wel voorstellen dat het makkelijker maakt voor iemand. Ja. Hoor. Want jij zei, de groene shirtjes zijn gewoon heel bekend, Ja. denk ik. En dat is ook fijn. Ja, Ja. En ook wanneer mensen op locatie komen. Want als je al een maaltijd nuttigt, leer je ook al mensen op de locatie kennen. En in het Venreis heb je altijd wel mensen die elkaar via kennen. Wat meteen maakt dat er toch ook soms een band ontstaat. En het ook makkelijker is om uiteindelijk te komen wonen. Ja.
Ja. En stuiten jullie nou ook wel eens op weerstand bij degene die, hoe zeg ik dat, aangemeld wordt? Ja, zeker. Ja. Dat is misschien wel een mooi voorbeeld om nu te noemen. We hebben nu iemand waar een van onze collega's 1 keer in de week naartoe gaat. En die vindt het eigenlijk niet nodig om ergens te gaan wonen. En op deze manier proberen we haar toch laagdrempelig kennis te maken. En natuurlijk hopen we dat ze thuis kan blijven. Maar mocht dat niet zo zijn, dan hopen we haar wel hiermee te helpen om die stap wat kleiner te maken. Ja, want is het dan zo dat diegene met dementie daar ook zelf nog een duidelijke stem in... heeft altijd een stem natuurlijk, want dat is het belangrijkste. Maar of kan de aanmelding ook vanuit bijvoorbeeld een familie of vanuit case manager bijvoorbeeld? Hoe gaat dat? Ja, nou, in principe kan iemand door iedereen aangemeld worden. Maar wij vinden het wel belangrijk natuurlijk, want die cliënt, daar draait het natuurlijk om. Ja. En daar willen we natuurlijk wel mee kennis maken. Daar moet je ook de aansluiting mee hebben, hè? Niet met familie. Ja. Maar die moeten we zeker niet vergeten. Ja, de familie? Nee. Nu hadden jullie het in het filmpje ook over bijvoorbeeld samen met iemand koken... als hij terugkomt van dagbesteding of net wat... gaat het dan eigenlijk altijd om iemand die nog alleenwonend is? Of mag daar ook als diegene een partner heeft? Die misschien ook wel zou kunnen koken, maar het niet zo leuk vindt bijvoorbeeld, weet ik veel. Nee, dat mag zeker. Het mag zeker ook ter ontlasting van de partner zijn. Ja, dat iemand een aantal uren bij ons komt en dan weer naar huis gaat. Ja. Nou, ik kan me ook wel voorstellen als ik het leuk vind om te koken, maar ik heb dementie, dat ik dat steeds lastiger vind. En dat het voor de partner ook fijn is als er iemand anders een keer samen met mij even kookt natuurlijk. Dus win-win. En hoeveel uren zijn jullie er dan? Of is dat aan tijd gebonden? Of is dat dan een dagdeel? Of... Ja, wat we in elk geval belangrijk vinden is dat we geen volledige dagbesteding aanbieden. Het gaat echt om activiteiten. En dan moet je echt ongeveer denken aan bijvoorbeeld 2 of 3 uurtjes. Maar daarbij willen we ook heel erg vooral op maat werken. Maar bijvoorbeeld 4 of 5 uur, dan zit je echt wel weer richting de dagbesteding. En dat is eigenlijk niet het doel ervan. Ja. Is dat dan ook meteen het verschil, zeg maar, of in ieder geval een groot verschil met dagbesteding? We zijn niet een vervanging voor de dagbesteding, maar echt iets wat je daaraan toe kan voegen. Ja. Aanvulling. Ja. En als ik nou heel graag iets in het weekend doe, ik ga normaal in het weekend een rondje in het dorp lopen bijvoorbeeld, kan dat ook? Of is dat aan werkdagen gebonden? Of... Ja, het streven is zoveel mogelijk op inderdaad maandag tot en met vrijdag. Maar ik wil niet bijvoorbeeld zeggen dat we het niet gaan doen. Dan moeten we ook gewoon kijken wat op dat moment mogelijk is met ons personeel. Ja, dat snap ik. Jullie zitten in het weekend natuurlijk ook iets minder royaal in het personeel wellicht dan door de week. Ja. En de avonden bijvoorbeeld, want ik gaf net al aan, er was een dame die de avonden heel lang vond, die dan naar jullie toe kwam. Is daar ook wat makkelijker in te... Ja, ook daarbij willen we gewoon vooral kijken van wat is er nodig. En dan gaan we kijken of we dat kunnen realiseren. Ja. Het is vooral heel flexibel, hoor ik, daar waar mogelijk is. Binnen de maatwerk. Ja. Dat is echt maatwerk. Ja. Krijgen jullie dan niet nu heel veel aanmeldingen? We krijgen wel aanmeldingen, maar we hebben zeker nog wel ruimte voor nieuwe cliënten. We hebben natuurlijk 3 huizen in Venray, dus we kunnen ook deze zorg verdelen. Want wat we wel belangrijk vinden, het huis is van onze bewoners. En als daar in één keer 10 cliënten rondlopen, dat is natuurlijk ook niet fijn voor de... Nee, dat is ook niet zoals het gaat. Dus we kijken gewoon ook heel erg van, wat kan een locatie er dan nog bij hebben? En hoe past dat dan het beste in het plaatje? Het is wel een leuke puzzel, denk ik, om te maken. Proberen zoveel mogelijk mensen eigenlijk naar de zin te maken. Stel nou dat mijn naaste dementie heeft en die zou uiteindelijk wellicht in een woonzorgcomplex gaan wonen. Hoe lang van tevoren is dat eigenlijk dan slim om hem voor zoiets al aan te melden? Want het is misschien nog wel al lang, of nog wel ver weg, hopen we.
Dat is heel wisselend. Dat ligt natuurlijk ook aan het verloop van de ziekte. Soms kan het heel snel gaan, maar soms duurt het ook langer. Maar vooral wanneer het nodig is. Hè. Dus als je als mantelzorg merkt, ik begin over te lopen, dan bellen ons, dan schakelen ons in en dan kunnen wij kijken wat er passend is. Ja. En wanneer Misschien iemand zelfs net iets eerder. Zeker. ze gaan Voordat ze gaan overlopen. Ja. Ja, zeker. Ja, dat. En wanneer iemand op de wachtlijst staat bij ons en dat het toch wel steeds nijpender wordt dat iemand moet gaan komen wonen, kunnen we natuurlijk ook schakelen om te kijken hoe kunnen we dan weer iemand ondersteunen. Ja, helder. Ja, maar eigenlijk, als ik dat dan zo me voorstel, is het helemaal niet zo gek om dan in ieder geval een intake te plannen en samen eens te kijken wat kan wel en wat kan niet. Want het hoeft ook niet meteen volle poelen activiteiten met iemand gaan ondernemen, maar eens rustig aan af en toe wat doen kan ook al heel fijn zijn. Een langzame kennismaking. Ja, helder. Doen alle medewerkers dat die bij jullie werken? Is het zo dat als ik bij het Rooihuis werk, dat ik dan en in het huis kan werken, zeg maar, en op de fiets kan naar Oerlo? Keihard. Keihard, ja. Ja, het is ook wel waar de affiniteit ligt van de medewerkers. En we kijken ook wat kan roostertechnisch. Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Dus waar kunnen we ondersteunen? Dus daar voeren we met de medewerkers de gesprekken over. Ja. Iedereen zijn kracht zetten eigenlijk. Precies. Ja. Dat komt de zorg alleen maar ten goede. Ja, zeker. Goed zo. Zijn er dingen die jullie zelf nog willen zeggen? Hebben we iets vergeten? Nee, ik denk eigenlijk wel dat we best volledig zijn geweest. En mochten wij voor iemand iets kunnen betekenen, dan wil ik ze vooral uitnodigen om contact op te nemen. Ja, goed zo. Ik zei al bij de intro, ik kende dit stukje niet, zo daartussenin. Ik vond het echt heel waardevol om te horen. Omdat ik denk dat het een hele mooie toevoeging kan zijn voor heel veel mensen. In een periode die toch al met ongemakken voorzien is. Dus ik zou zeggen tegen iedereen, maak er gebruik van als dat passend is. Dan wil ik jullie hartelijk bedanken voor de uitleg, voor de fijne uitleg. Ik hoop dat er veel aanmeldingen... Ja, eigenlijk ook weer niet, hè, dat is altijd een beetje dubbel. Maar eigenlijk hoop ik ook dat er veel aanmeldingen komen. Dan wil ik voor de mensen thuis aangeven dat in augustus onze volgende caféavond is 10 augustus. Dan hebben wij een vakantieprogramma hier. Dat betekent dat er geen uitzending komt die maand. De avond staat in het teken van een gezellige ontmoeting. Hier is airco tegenwoordig, dus kom lekker gewoon, ook als het warm is, kom maar lekker hierheen. Het is hier goed toeven. Iedereen is dus uitgenodigd, maar dan hebben we geen uitzending. De volgende avond in september is 14 september. En dan sluiten we aan bij het thema van Wereld Alzheimerdag. Van Alzheimer Nederland. En het thema is voor die avond Ik blijf meedoen. Ook dan bent u hier uiteraard van harte welkom. En dan in september volgt er weer een nieuwe uitzending. Dan wil ik voor nu iedereen thuis een hele fijne zomer wensen. Hopelijk tot 10 augustus. En anders dan wellicht tot in de uitzending in september. En dan zien we u graag dan. Dag!